Morgen op TV1, Paradijsvogels. Manse heeft een acute aanval van mandziekte en smeert honing aan de baard van een dove. In het kader van 40 jaar televisie, een ophefmakende zaak uit de reeks Beschuldigde Sta Op. Om 10 voor 11 wordt Al het Gewone buitengewoon met Maurice van Dalen. En om 11:30 zijn deze twee jonge bloedgevers onderweg voor een bestelling aan huis. Tropical Heat, morgen op TV1. Met de redactie van Ochtendkuren. Verschuren, niet in de horen bijten. En wat gaan we ermee doen? Gaan we dat draaien? Ja, zet dat er maar tussen. Zeg maar, mag ik die hoed nu eens opzetten? Au, mijn oog. Dat zal voor mij zijn. Geef de horen nu maar even hier. Het is uw ma, zeker? De horen, ja, alsjeblieft, ja. Luc. Maar wat ga je nu eigenlijk allemaal doen? Een keer een artikel zoeken hier op tafel. Die zomers toch, hè? Als jullie maar luisteren, elke zaterdagochtend tussen 8 en 10. Ochtendkuren met Zomers en Verschuren. En kijken, nu zaterdag 8:15, TV1. Welkom in onze nieuwsuitzending, minister Van den Bossen. Dadelijk praten we met u, maar eerst het belangrijke nieuws. Met andere woorden, Mark Uiterhoeven is van boerenkomaf. Hey, Mr. Broekers. It's very pleasant to have this meet with you. And I also now want an approaching question for yourself and for myself and the watchers of the tomorrow, the Monday. Love you, Belgium. Ja. Formidable. Morgen maandag, zondag op TV1, 7:45, na sportweekend. Dit en nog veel meer leuks op TV1. Dat is pas weekend. Over een half uur ziet u hier bij ons de speelfilm Gorky Park. Door een vakbondsactie ziet onze tv-avond er namelijk een beetje anders uit dan staat aangekondigd. En dat houdt ook in dat Panorama iets korter is dan anders. En welke gevolgen dat juist heeft, hoort u van Paul Muis. Eén onderwerp in deze korte panorama-uitzending, de redding van 1000 hectare duingebied, ondanks de bouwwoede van de projectontwikkelaars. Dames en heren, goedenavond. U hoorde het, een vakbondsactie noopt ons tot een drastische inkorting van deze uitzending. De reportage Zolang te water over de onveilige scheepvaart voor onze kust komt dus te vervallen. Waarvoor excuus. We hebben in het ons toegemeten half uurtje wel de kans even stil te staan bij de 40ste verjaardag van dit programma. Daarover straks meer.